Alle kinderen in Zeeuws-Vlaanderen hebben lekker vakantie, maar in de bibliotheek wordt ondertussen hard gewerkt. Er zijn verschillende projecten opgezet om te voorkomen dat het leesniveau van kinderen in de vakantie achteruit gaat. Gewapend met een stempelkaart komen kinderen naar de bibliotheek voor vakantielezen. Leesconsulent Sanne Thijs legt uit wat dat precies inhoudt. We hebben de eerste voorbereidende fase om een school, waar dat groep 3-4 eigenlijk aan de gang gaat met het nationale campagne van vakantielezen, waar er heel veel gelezen wordt en ze stickers mogen plakken op de landen. Maar als de vakantie één keer begint, dan mogen ze thuis verder lezen, krijgen ze een leuk boekje mee. Dus dat is één aspect. Daarnaast hebben wij ook dat we leestasjes maken die we meegeven aan de kinderen, ook van groep 3 tot en met 7, die risicolezers zijn, die misschien het risico hebben om in de vakantie achteruit te gaan in leesniveau, dat die eigenlijk een mooi stapeltje boeken mee naar huis krijgen om in de vakantie te lezen. Dus dat is eigenlijk een beetje het tweede aspect dat we hebben. En gebeurt dat ook, dat lezen? Of verdwijnen die boeken in de tas en komen ze er niet meer uit? Bij de ene worden ze direct uitgelezen. Ik heb kinderen die mij dezelfde week nog zeiden, ik heb al 1 boek uit, terwijl de vakantie nog niet begonnen was. En je hebt inderdaad ook andere kinderen waar het wat moeilijker gaat. In de bibliotheek in Terneuzen treffen we Louwen van Waas. Zij vertelt wat je nu precies moet doen. Een boek uitlezen en dan moet je hem inleveren en dan krijg je een stempel. En waar ging jouw boek over? Weet je dat nog? Dat was eigenlijk een moppenboek. En wat was de leukste mop? Waarom heeft een zebra strepen? Dat zou ik eigenlijk niet weten. Want de stippen waren uitverkocht. Ondertussen worden er in de bibliotheek van Hulst borstelrobots gemaakt. Ja, dat zijn eigenlijk hele simpele kleine robotjes die uit zichzelf gaan bewegen. En wat voor de kinderen heel leuk is om in elkaar te zetten. En wat ook net niet te lang duurt. Is het belangrijk dat kinderen ook dit soort educatieve dingen in de zomer doen? Zeker is het belangrijk. Het is natuurlijk voor kinderen leuk om lekker bezig te zijn. En zeker met dit warme weer om binnen in de koelte lekker wat te kunnen doen en lekker te kunnen knutselen. Dus. Dat de robot maken, is dat een moeilijke techniek? Nee, eigenlijk helemaal niet. Het is een kleine stroomkring creëren van een batterij en een motortje. En door daar een zwaar dingetje aan het motortje te bevestigen, gaan ze eigenlijk vanzelf lopen. Dus het is eigenlijk heel makkelijk. Alleen het leukste is wanneer ze het gemaakt hebben, dat ze het kunnen versieren. Jij bent hier, je zit hier met een handleiding voor je neus. Ja. Is het moeilijk? Een beetje. Een beetje. Wat staat erin? Heel veel dingen die ik nog niet snap. En opa zit naast je. Gaat hij je helpen, denk je? Ja. Opa is wel van de technische dingen. Het maken van een borstelrobot lijkt misschien iets simpels, maar het kan een belangrijke opstap zijn naar een technisch beroep. Dat is wel de bedoeling. Dit is natuurlijk vrij eenvoudig om te maken. Maar ja, je moet ergens beginnen. En ik denk dat voor veel kinderen vinden het wel interessant. En de vorige keer dat ik deze workshop heb gegeven, zeiden die kinderen, maar als we daar nou een wieltje aan verbinden, dan hebben we een auto. En op die manier gaan ze dus wel in hun hoofd mee aan de gang. Een opstapje tot meer. En of ze het leuk vinden uiteindelijk, dat kunnen ze natuurlijk alleen maar zelf bepalen. En of ze wat in de techniek willen gaan doen. Wessel is in ieder geval enthousiast. Volgens mij zei jij net dat je al klaar was. Ja, nou, bijna klaar. Ik moet hem nog op de borstel doen. Maar jij dacht, ik weet gewoon hoe dit moet. Hupsakee, klaar. Ja. Ik kijk vaak van die programma's. Op Netflix en zo. En ook op YouTube. Na een middagje prutsen met draadjes, schroefjes en lijm mag het resultaat er zijn. Deze kinderen zijn in ieder geval weer wat wijzer geworden.